Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie, zowel voor de Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij als Kern met Pitt en dan speciaal in Zeeuw-Vlaanderen. Goed, met wie heb ik het genoegen? Swan Lanny. Swan Lanny, van harte welkom. Wij kennen elkaar al van verschillende projecten en zo. We gaan lekker babbelen over een aantal minuten over de onderwerpen. Ja. En wie naast je? Ankie Veldbrugge. Ik werk ook als vrijwilliger bij KNHM en bij Kern met Pitt. Oké, nou geweldig. Collega's. Goed dat jullie er zijn. Ik heb al verschillende projecten mee mogen doen. Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij, wat doet dat, Swan? Nou, het is op zich natuurlijk een grote organisatie. En er is een foundation opgericht om voor de mensen, voor de maatschappij mensen te helpen met adviezen geven. En het zijn vaak mensen die zelf nog werkzaam zijn, maar door hun ervaring, levenservaring op bestuurlijk gebied of bouwkundig gebied adviezen kunnen geven aan mensen die iets voor hun buurt willen doen of voor de streek willen doen. En die kunnen onze hulp inroepen. Okay. Dus wij kunnen dan als een buurthuis of als iemand van een dorpsraad iets wil en onze hulp vraagt, hoe pak ik dit aan, dan kunnen wij, Ankie en ik, want we zijn wel een team, kunnen dan langskomen om te horen van, nou, wat zijn jullie plannen, wat willen jullie voor hulp? En dan helpen we hen met het maken van een projectplan, of we gaan een keer met ze mee als ze naar de gemeente moeten. Het is een beetje mensen op weg helpen. En, want het is heel ingewikkeld om voor projecten bijvoorbeeld subsidies te krijgen, om net de juiste vrijwilligers te vinden die jou kunnen helpen. Ja, en wij kunnen dat doen. En ook vergunningen natuurlijk, hè? Daar gaat het ook om. Ja. En soms kunnen we ook meer hulp bieden door bijvoorbeeld nog tekeningen aan te leveren die dan door Arcadis kunnen worden aangeleverd. Ja, want Arcadis is het ingenieursbureau van de Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij. Ja. Ja, dus je kunt ook op een ander niveau soms nog extra hulp bieden. Okay. Maar het is wel zo dat mensen zelf eerst goed moeten analyseren van wat willen we nu, waar hebben we geld voor nodig, hoe hebben we wel geld nodig, kunnen we het ook anders en kunnen we fondsen verwerven. Want dat is ook wat wij hen proberen te leren, van waar je allemaal aan kan kloppen voor je project. En wat is nou jouw specialiteit in het gebeuren? Ik denk dat ik wel goed ben in goed luisteren naar waar is nu de kern van de zaak. En dat ik ze ook heel op soms praktische dingen wat tips kan geven. Ja. Van hoe ze reclame kunnen maken voor zichzelf. Of hoe je een persmoment zou moeten inkleden. Of wat je daarvoor kan gebruiken. Maar ik ben eigenlijk een leerling van Ankie Heg. Oh, Ankie, daar gaan we En Ankie is eigenlijk degene die mij heel veel coacht en helpt. Ja. Maar ik schijn, vindt zij tenminste, al heel wat zelf te kunnen ook. Okay, dus dat is wel mooi. Het is net als in de middeleeuwen. Je begint als leerling, dan word je gezel en dan word je meester. Ja. Meester Ankie? Ankie, hoe lang heb je al ervaring met Kern met Pitt? Met KNHM, daar ben ik denk een jaar of 6 geleden ben ik daar begonnen. Ik heb gesolliciteerd, eigenlijk net zoals Swan Lanny, hoor. En omdat ik in mijn werkleven, toen ik nog niet met pensioen was, toen deed ik ook datzelfde werk. Gewoon mensen helpen om de dromen die ze hebben, om daar handen en voeten aan te geven. En dat het hun zelf lukt. Ja. En dat doe ik dus inderdaad voor KNHM al ruim 6 jaar. Ja. En je bent met een team in heel Zeeland. Wij werken met landelijk en elke provincie heeft zijn eigen team. En wij zijn met een negental adviseurs die over gewoon alle eilanden van Zeeland ook verspreid zijn. Ja, dus je hebt eigenlijk 12 teams. Iedere provincie heeft er één. Ja. En zo zijn jullie dan eigenlijk voor Zeeuw-Vlaanderen. Begrijp ik dat goed? Nee, wij zijn voor Zeeland. Dus als er een project komt van, kunnen wij hulp van KNHM krijgen in Zeeland, dan gaan wij kijken bij ons 9 van wie want iedereen heeft zijn eigen bagage bij zich. De een is goed in dit en de ander is goed in dat. En dan zeggen we van, nou, ik wil er wel naartoe voor een intake. En dat doen we dan we werken altijd met z'n tweeën. Ja, en dat is ook de reden waarom ik hier in Zeeuws-Vlaanderen zoek naar mensen die dat leuk vinden om te doen.
En we hebben onlangs Atleta van Boven. Die hebben we gevonden uit Hoofdplaat. Die is ook, Swan Land zegt steeds van ik ben nog maar stagiaire, maar dat is natuurlijk helemaal niet. En Atleta die is nog nieuwer. En die had er vanavond ook willen zijn, maar ja, dat is dan even niet gelukt. Nou, dat is wel leuk. Maar die zien we de volgende keer wel, hoor. Mooi. Zeker dat je dan weer versterking hebt. Hè? Ja. Zeg, wat is nou de tijdspanne? Want er zijn natuurlijk heel veel kijkers die zeggen, wanneer kunnen wij nou met Kern met Piet doen? Ja, ik zou iets uitleggen over Kern met Piet. Ja. Kern met Piet is eigenlijk een afdeling, een afdeling van KNHM. Dat staat helemaal op zichzelf, maar het is wel van KNHM. En de adviezen die mensen kunnen krijgen, de begeleiding, komen van de adviseurs van de teams van KNHM, van de provincies. Nou, in september... 2023? Ja, elk jaar. Ja, maar dit jaar. September 2023 komen de oproepen overal op de social media. Iedereen die ooit met KNHM te maken heeft gehad... overheden, welzijnsstichtingen krijgen allemaal een mailtje van... kom op jongens, als je een goed idee hebt voor je buurt, schrijf je in. Vanaf 1 september. En wanneer eindigt de inschrijving? Dat is ergens in oktober. Oké. Dus dan hebben ze september en oktober om het in te sturen. Ja, maar ze moeten eigenlijk nu gaan nadenken al. Hè? Want als iedereen weet van, dat werkt zo... ga dan nu maar vast nadenken over van... we wilden dit of dat in onze buurt gaan doen... Ja. Laten we maar kijken of we met Kern met Piet mee mogen doen. Oké, stel nou dat iemand of een instantie die wil meedoen. Die schrijft zich in september, oktober. En wat is dan het vervolgtraject voor hun? Voor hun, dan moeten ze dus even wachten. Ja. Want dan wordt er gekeken van voldoen ze aan de criteria. En dat mag ik natuurlijk wel uitleggen, hè, welke criteria dat zijn. Je hebt nou de podium. Ja, dus... je moet iets willen doen voor je buurt en voor je omgeving. Dus het moet een soortement van goed doel zijn. Het hoeft niet per se iets te zijn van een speeltuin of dat het voor een dorpshuis is. Het mag ook gewoon een grote bijeenkomst zijn die je wil organiseren. Of ergens picknickbankjes neerzetten of iets dergelijks. Als het gewoon dat wat je wil maken, dat je dat in 1 jaar voor elkaar kan krijgen, dat is 1. Dat je het met elkaar doet, dus dat je een club bent, dat is 2. En 3 is dat het dus gewoon voor de buurt is. En wat is dan die uitvoeringsperiode? Is dat dan 2024? Ja. Dus heel het jaar moet je dus wat je wilt bereiken, moet je bereiken. Ja, en je mag wel eerder beginnen. Ja, maar niet later. Nee, dat is niet verstandig. Je mag wel beginnen voor januari, maar in januari is de officiële start. Oh. En dan in januari 2025, dan is, heb je het gehaald of heb je het niet gehaald. Oh ja. En dan krijg je, als je het gehaald hebt, €1000. Oké. En dan? Ja. Dus dan heb je dus een provinciaal gebeuren €1000 per project. Ja. Maar daar komt ook een winnaar uit. Ja, jij houdt van spelletjes. Nou, ik wil goed laten beschrijven door jou wat de mensen kunnen verwachten. Ja, dat snap ik. Maar voor mij is het winnen is gewoon nooit zo heel erg belangrijk. Want iedereen die meedoet, wint. Ja. Hè? Ja. En ieder project wat het lukt, dat zijn winnaars. Maar dan hebben we dus ook nog in januari de verkiezing van het Kern met Piet project van het jaar. Ja. In Zeeland. In Zeeland. En dat doen ze in alle provincies. In alle provincies. En dan een half jaar later... Ja, Jan, jij weet dat al, want je bent er wel eens geweest. Ja, Naamsvoort, ja. En dan krijg je die... En dan gaan ze dus die 13 projecten die er waren, die gewonnen, de winnaars, die gaan dan met elkaar. En dan is er 1 landelijke Kern met Piet winnaar. Ja. En dus... sowieso, als het je lukt, krijg je €1000. Ja. Ben je de winnaar van de provincie, krijg je er nog €1000 bij. En ben je de winnaar van Nederland, dan heb je natuurlijk helemaal eeuwige roem. Ja. En €3000 al met al bij elkaar. Ja. Hè? Dan komt er nog €1000 bij. Nou, het gaat mij natuurlijk niet om het geld, want deelnemen is belangrijker dan winnen. Ja, dat is echt zo. En weet je, als je iets voor je buurt kan doen... en iedereen heeft daar plezier van, dat is een heel goed gevoel. Ja. En dan wordt het ook gedragen door iedereen. Mensen worden nog enthousiaster om misschien als vrijwilliger bij een volgend project weer mee te werken. Ja. Hè? Want wij moeten onze eigen
leefomgeving leuk maken. Hè? Tuurlijk. Want we krijgen niet zomaar geld van gemeentes en Nee, maar dat is provincie ook om niet iets te de doen. bedoeling, hè? Je moet het met elkaar voor elkaar Nee, maar zien als je te moet krijgen. wachten op de gemeente. Ja, nee. Ik bedoel, die doen wel een heleboel, maar gewoon wat je zelf aan leuke dingen bedenkt, Ja, moet je gewoon doen. precies. Gewoon, En fondsverwerven is ook zoiets leuks. Dan merk je gewoon hoe het werkt. Dat als je in je wijk of in je dorp langs de deuren gaat en zegt... nou, dit en dit zijn we van plan. We willen een mooi scherm in ons dorpshuis... zodat we naar Tour de France kunnen kijken of naar voetbal. Dan geeft iedereen geld, want iedereen wil wel een keertje komen. Klopt, ja. En dan heb je het eigenlijk bij elkaar voordat je het weet. Dat Nou, is echt het leuk. is zo dat wij natuurlijk van de RTV Geldermond op jullie indicatie 2 instanties uitgenodigd hebben. En de ene komt uit Nieuwvliet en de andere uit IJsendijke. Ja. En daar heb ik met jullie ook een voorgesprek gehad. Dus we willen nou even een filmpje laten zien van Nieuwvliet, van de Kern met Pit. Kern met Pit project. Ja. En dan nodig ik jullie uit om afscheid te nemen. En dan introduceer ik straks die nieuwe mensen. Ja. Oké, Heel nou leuk. dank u wel. Ja. Nou, zullen we Heel erop mooi. proosten? Ja, Gaan we zeker. doen, Op alle projecten, hè? Zo is dat. Ja. En op de nieuwe projecten. En veel plezier erbij. Ja, dankjewel. Oké. We zijn hier op de wijngaard van de vereniging De Wijnerij in Nieuwvliet, of voor de kenners Sint-Pier. En deze wijngaard die is in februari gestart met het aanleggen van deze prachtige verzameling stokken met alle infrastructuur die erbij zit. Een van de maten is Martijn. Hallo. Martijn, hoe staat het ervoor op dit moment met het jonge goed? Ja, deze 9 jaar oude planten die hebben we gelukkig kunnen krijgen van een collega in de buurt uit Ede. En daarmee hebben we iets van 60 oude planten al, waarmee we dus een goede kans hebben dat we volgend jaar al een eerste oogst hebben. Terwijl we voor die nieuwe planten een stuk langer moeten wachten. Dat is echt meer over 4 jaar of zo. Oh, kijk aan. Ja, ik zie hier vooraan en dat gewoon allemaal wat grotere stokken staan. En daarachter, ik zie dan van die groene beschermhoesjes. Kun je dat even toelichten wat dat nou precies is? Ja, dat is vooral tegen de vraat, de wildvraat. Als er hier nog konijnen zijn met plannen en die vinden die jonge scheutjes wel lekker. Ja. Dan dit is eigenlijk om ze daartegen te beschermen. Nou Martijn, het is een mooie start van dit mooie project. Kern met Pit. En ja, we hopen natuurlijk dat hier over enige tijd dat heel veel mensen in dat veel plezier van zullen hebben. En voor ons is het minimale project van, wat was het, 20 jaar hè? Ja, dat is ongeveer de huurovereenkomst voor de grond. Zo is dat. Goed, we gaan er even mee stappen. Nou, dat was een zeker informatief filmpje over Nieuwvliet. Maar nu zijn ook nieuwe gasten aangesproken. Ja, jonge dame, met wie heb ik het genoegen? Bea Lochtenberg Uit, IJsendijke. ja. En het project van ons is de Tiekentuin. En in het kader van Kern met Pit, hè, begrijp ik, hè? In het kader van Kern met Pit, ja. Oké, ja. ja, laten we dan jouw naaste, met wie heb ik het genoegen? Peter Zuurbier. Ik woon in Sint-Pier, zoals jij weet, in het Nieuwvliet. En we hebben daar het project opgepakt, De Wijnerij, als vereniging. En we hebben daarbij natuurlijk een goede ondersteuning vanuit Kern met Pit. Geweldig. Ja. Nou, er is een opening geweest. Misschien Klopt. kun je die even toelichten aan de hand van een aantal foto's die opgestuurd zijn naar RTV Geldermond. Jazeker. En ik zie hier een heel leuke pomp Ja. met kinderen en die zijn iets aan het doen. Ja. Bea, wat zijn ze aan het doen? Nou, die kinderen hebben net hun reuzenradijzen geoogst. En die zijn ze aan het afspoelen onder de kraan, zodat ze lekker op kunnen peuzelen. Dus dat is die foto, ja. Ja. Zeg, en wanneer is die opening geweest? Die is op 25 mei geweest. In 2023? Ja, dit jaar. Ja, dus een ruime maand geleden. Ja. En toen hebben de wethouder Kees Liefting ja. en de directeur van Woongoed Ralf van Dijk, die hebben de tuin officieel geopend. Oké, dat zien we zo aan de hand van de foto's. Ja. Eventjes terug, wanneer zijn jullie begonnen
aan jullie project. Hoe heet het project? Het project heette in het begin de Buurtuin IJsendijken. En later omgedoopt tot Tiekentuin. En we zijn er al mee gestart in 2018. Toen hebben we vanuit de dorpsraad een missie en visie geschreven. Omdat er zouden wat dingen in het dorp gaan veranderen. En er zouden huizen gesloopt worden. En er zou weer nieuwbouw plaatsvinden. En wij hebben toen geadviseerd, doe dat nou niet en maak daar een mooi stukje groen van. Oké, en wat hebben jullie dan meegekregen van de Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij en Kern met Pit? Hebben jullie daar in bijzonder veel hulp van gehad? Jazeker. Naast een geldelijke bijdrage heb ik enorm veel gehad aan een workshop die gegeven is. En dat was een workshop, hoe schrijf ik een projectplan om fondsen te werven. Okay. En dat projectplan heeft ons waarschijnlijk heel erg geholpen. Want we hebben heel snel alle financiering rondgekregen voor de tuin. Zo, en Ja. ik heb het al gevraagd, maar hoe kom je nou aan die naam? Kun je dat even toelichten? Want Ja, dat vind ik wel heel bijzonder. Tiekentuin is eigenlijk een soort geuzennaam voor IJsendijken. En die dateert van een jongen met een handicap. En die kon IJsendijken niet uitspreken. En IJsendijken wordt eigenlijk als Isendieke uitgesproken. Ja. En die zei alleen maar, ja, waar kom je vandaan? Ja, uit Tieken. Ah ja, Ja. nou, dat was en voor hem IJsendijken. zo is het een geuzennaam geworden Geweldig. voor IJsendijken. Ja. Ja. We gaan even verder met de foto's, want ik zie hier iets heel bijzonders. Vertel. Ja, de kinderen hebben allemaal een eigen moestuinbak, waarin ze dus hun eigen groentjes en dingen verbouwen. En daarnaast hebben we ook een paar themabakken. En dat is bijvoorbeeld de aardbeienbak die je hier ziet. Zeg, Ja. en hoeveel kinderen zijn het dan? We hebben van beide basisscholen groep 6 die meegaat naar de Tiekentuin. En in totaal zijn er 23 kinderen die elke donderdagmiddag met ons meegaan. Oké, ik ben een keer in de gelegenheid geweest dat ik daar mijn auto wegzette. En en op een gegeven moment kwamen die kinderen joelend kwamen eraan. En even stil, dit gaan we doen. Geweldig, hè? Ja, Ja, bijzonder, hè? Ja, we zijn zeer tevreden, want iedereen vindt het leuk. De kinderen vinden het leuk om met ons mee te gaan. Van de ouders horen we hele leuke berichten dat die het ook waarderen. En de scholen zijn ook hartstikke enthousiast. Ja. Dus, Nou, ik ben een boerenzoon en ik ben erop gegroeid, hè, met zo'n pompje wat we net zagen. Ja. We hadden geen waterleiding. Bijzonder, hè, dat je zo je eigen water kunt pompen in plaats van dat je de kraan opendraait, hè? ja, gelukkig heeft de gemeente dat gefinancierd. Want ja, je hebt daar verder geen kraanaansluiting, omdat er geen huizen zijn. Dus, De gemeente heeft bijzonder goed meegewerkt, gemeenteshuis. Ja, zeker. Zeg, wat zijn ze hier aan het eten? We hebben in de wintermaanden doen we de lessen in het jeugdgebouw. En daar leren we dan ook bijvoorbeeld over lipbloemige planten. En toen hebben we gewoon allerlei kruiden gebruikt om kruidenzout te maken. En dat kruidenzout hebben ze in hun boter gedaan, naast de tuinkers die ze zelf geplukt hebben op de tuin. Zo. Dus dan eten ze hun eigen kruidenboter met hun eigen tuinkers, hun eigen kruidenzout. Nou, daar zijn we natuurlijk hartstikke trots erop, hè? Ja, zeker. Super trots. Zeg, jij vertelde dat woongoed er ook bij betrokken is. Vertel eens. Woongoed heeft daar die huizen gesloopt en die heeft dorpsraad IJsendijken voor 10 jaar de grond ter beschikking gesteld om niet. En daarnaast hebben ze ook de kaders van de tuin gemaakt. Dus de verharding en de omheining en het eerste schoonmaken van de grond. Dat heeft woongoed gedaan, zodat we direct een start konden maken met de invulling van de tuin. Ja, en wat zijn ze hier aan het doen, behalve de pomp? Nou, ze zijn ook een beetje radijzen volgens mij aan het vergelijken. Van wie heeft de grootste? Ja, zo werkt dat, hè? Wie heeft de grootste, wie heeft, noem maar op. Ja, geweldig. Ja. Oh, hier zien we dus jou even introductie doen, zo waarschijnlijk. Ja, mijn persoon om even te vertellen wie we allemaal een dankwoordje nodig hebben voor de opening. En daarnaast Kees Liefting, de wethouder, en Ralf van Dijk, de directeur van Woongoed. Ah, ja. En alle kinderen eromheen natuurlijk. En de daar ouders. naast de cameraman John de Brok. Ja. En die heeft toen nog een mooi filmpje gemaakt. Ja. En die gaan we op het eind ook nog even bekijken hoe enthousiast de kinderen zijn. Ja, hè? leuk. Ja. Nou, dit heeft nog een totaaloverzicht. Zeg, kun je even zeggen, hoe groot is dat perceel ongeveer? Het is ruim 500 vierkante meter. Oké. Ja. En een gedeelte wat je hier ziet is het stukje gras. Dat is eigenlijk het openlucht leslokaal. Daar komen straks nog mooie grote banken en zo en tafels, zodat we daar ook kunnen zitten en lesgeven. En er is een stukje van die moestuinbakken, zoals deze hier. En daarnaast is er ook een boomgaatje en fruitstruiken en dergelijke. En een mini voedselbos is voorzien. Zeg, hoe komen jullie nou aan die plantjes en het zaad? Ja, ik heb het gezien, maar we leggen even uit aan de kijkers. Dat is heel bijzonder. Nou, het zaad hebben we ook deels van de scholen gekregen. Die kunnen dat aanvragen via Natuur en zo.
En plantjes hebben we ook gewoon gekocht, want daar hebben we ook budget voor. Want de scholen kunnen via Gezond Leren Eten elk jaar subsidie aanvragen. En dan kunnen we dan weer plantjes van kopen en leuke lessen van voorzien. Een roomboter kopen voor een kruidenboter bijvoorbeeld. Ja. Dus dat kan allemaal op die manier. En tijdens die opening kregen ze ook nog een diploma, begreep ik, hè? Ja, hier is Ralf van Dijk pompoenen aan het planten. En die is dus van Woongoed, hè? Die is van Woongoed, ja. Leuk hoor, dat je zo meedoet, hè? Ja, zeker. Ja. Nou, en hier is Kees Liefdink een perenboom aan het planten in het kader van de opening. Ja. Zodat ze alle twee een openingsact konden verrichten. Ja. En ze kregen ook nog een diploma, hè, begreep ik, hè? Ja, dat is volgens mij de laatste foto. Dat ze alle twee een moestuindiploma krijgen. Want ja, zonder de medewerking van Woongoed en van de gemeente Sluis zou het allemaal niet gerealiseerd zijn. Zou die twee heren het diploma boven het bed geplant hebben? Ik heb geen idee, misschien wel. Ze waren er best trots op, moet ik zeggen. Nou, dankjewel Bea, want we gaan nu over naar Nieuwvliet. Nou, we hebben net het filmpje gezien, maar Peter, jij kunt het nog subtieler toelichten, denk ik. Een filmpje. Ga je gang. Dit is een... Kijk, dit is een... daar gaat hij hard. Wat je net zag, daar was dus inderdaad een mooie stok, zoals het heet. 9 jaar oud. En waar komt die vandaan? Die komt van Ede, van de Biezenhof. Van Ronald Blomme. Die konden we overnemen. Dus we hebben inderdaad gewoon oude stokken. Zoals deze, zoals je hier ziet. Maar we hebben natuurlijk ook 250 kleine stokjes. Dat is allemaal nieuw. Hoe oud is deze nou? Deze is 9 jaar oud. 9 jaar? Ja. En wanneer gaat je dan druiven dragen? Dit jaar al. Echt waar, joh? Ja. Dus dan kan ik dit jaar op de wijn komen? Als wij op een gegeven moment daar een mooie wijn van weten te maken, ben je van harte welkom, Jan. Ja. Zeg, hoe gaat de wijn heten? Nou ja, kijk, we heten de vereniging De Wijnerij. Dus wat dat betreft zullen we die naam voorlopig aanhouden voor deze wijn. Ja, witte wijnen, dus Solaris en Johanniter voor de kenners. En waarmee we hier goede wijn kunnen maken in dit deel van Nederland. Zo, geweldig hè? Nou, ik denk met die klimaatverandering dat wat dat betreft de goede kant op gaat, hè? Het is beslist waar. Je ziet het aantal wijngoederen inderdaad in Nederland gigantisch toenemen. Ja. En de laatste berichten die wijzen erop dat je ook in Zuid-Zweden al inderdaad wijngaarden kunt tegenkomen. Dus als je het hebt over klimaatverandering, definitief. Hè? Ja, zeker te weten. Ja, zeker. Ja. Nou, we hebben hier wat impressies van de nieuwe aanplant, begrijp ik. Er zitten daar van die dingetjes rond, hè? Waar is dat voor? Dat zijn kokertjes om het jonge goed inderdaad te beschermen. Zeker in de eerste fase, want het is maar zo'n klein stukje, dus 15 centimeter hoog. En als het op een gegeven moment dan eerst blaadjes laat zien, dan wil je voorkomen dat broer konijn in dat langskomt om daar in dat van te knabbelen. Ja, die vindt wel een jong blaadje natuurlijk. Ik zou je zeggen, ik heb net eergisteren met Liesbeth de kokers weggehaald, omdat intussen de groei fantastisch is. Ja. Dus. Zeg, en de grondsoort, wat is dat? Het is zware zeeklei. We hebben natuurlijk de grond laten keuren door een labo in België, die daar weet van hebben. Om te kijken of alles erin zit, hè, in de grond. En het is hele goede grond. En dus het enige wat we aandacht moeten schenken is in feite de humus. Oh ja. Dus dan moet je op een gegeven moment zorgen dat je goede oude paardenstront gebruikt. Ja? Om er af en toe gewoon iets van te geven. En dan krijg je een nog mooier product. Zonder stro, begrijp ik. Zonder stro, ja, want dat is alleen maar lastig. Ja, dan krijg je bacteriën. Daar zitten wellicht schimmels in en die je allemaal niet wilt hebben. Nee. Zeg, en deze boompjes, hè? Wanneer zijn die nou voorzien van druiven? Nou, dus die kleintjes, die nou net in februari geplant zijn, die zullen ongeveer 3 jaar zo in deze fase moeten bewijzen dat ze het overleven. Ja. En dan in jaar 4, dan zijn ze tussen volgroeid. Ja. En dan kun je vervolgens ook verwachten dat je daar de oogst van hebt. Ja. Dus dan is het pluktijd. Is dit nou ook biologisch? Het is in principe biologisch, maar het is ook zo, Jan, we zitten in een klimaat wat af en toe niet al te best is. Ja. En dan moet je misschien wel eens preventief iets gaan doen, maar tegen dan altijd schimmels en zo. Tegen schimmels. En dan moet je biologische middelen gebruiken om die kans te verkleinen dat het wordt aangetast. Ja, ik snap het,
Ja. Zeg, en hoe groot is dit perceel ongeveer, denk je? Dit is ongeveer een 0,4 hectare. Dus in die zin, ja, kijk, Kijk, dit is hier die paardenmest. Die paardenmest, ja. En die komt ook weer van goede kennissen van ons, want je doet heel veel dingen samen. Dat is eigenlijk de filosofie ook eigenlijk. Hè? Ja, Het is een hobbywijngaard. Ja. En wat dat betreft, dat met de mensen uit de buurt en de goede mensen, en mensen die je kent, zorg je op een gegeven moment dat je goede spullen voor elkaar krijgt. Ja, er moet wel geïnvesteerd worden. Ja. Want ja, kijk, voor niks gaat de zon op. Nee, dat klopt. Maar nee, dit is inderdaad een prachtig product. En dan zie je daar de kleine hoopjes bij de plantgaten. Dat is met de paardenpoep. Dit is van de paardenpoep en dit was dus nog in februari. Ja. En toen zijn we begonnen te planten eigenlijk. En hoeveel vrijwilligers hebben jullie zo? Nou, we hebben op dit moment, de vereniging bestaat uit 4 mensen. De eigenaren van de grond. Want ja, je hebt grond nodig, hè? Ja. En het is bijzonder fantastisch dat zij op een gegeven moment Bart en Liesbeth Cornelis de grond beschikbaar stellen. En ook zelf meedoen aan het hele project. Ah, geweldig. En dan hebben we Martijn Visser, ook uit Nieuwvliet en ik. Die met z'n vieren zijn we begonnen. En natuurlijk krijg je vrijwilligers die zeggen van, nou, als er geplukt moet worden, dan mag je me roepen. Ja. En als er wat geproefd moet worden, dan zijn ze er natuurlijk ook onmiddellijk bij. Dat kun je je voorstellen. Ja, en hier is dan de grondbewerking. Ja, dat zou wel goed nat geweest zijn. Het was in februari erg nat. Dus daar zijn we net zo na een paar pogingen mee gestopt, want het maakte niks. En we zijn op een gegeven moment verder gewoon met een grondboor zijn we eigenlijk de gaten gaan maken. Echt handmatig. Gewoon. Ja, niet met GPS, zoals ze tegenwoordig de perenboomgaarden doen. Nee, maar wij kunnen nog rekenen, Jan. Ja. Ook met een roeien of zo. Ja, heel goed. Meetlint. Ja. Nou, het ziet er geweldig uit. Ja. En ja, dit is natuurlijk ook een overzichtsfoto van de oude stronken, begrijp ik? Dit zijn de oude stokken die daar staan. Stokken zijn het? Ja, zo heet dat. Stokken die op een gegeven moment dan ook in februari geplaatst zijn. En ja, inderdaad, daar dan wachten op het moment dat de lente begint. Ja. En als je er nu langskomt, ja, dan zie je dat gewoon allemaal groen blad en prachtige. Ook deze, de oude, die hebben allemaal trossen. Hè? Ja. Nu al. Ja. Ja. En hoe groot zijn ze nu? Die, per besje? Ja, dat is een besje, ja, dat is zoiets. Hè? Okay. Maar als je net 4 weken later bent, ja, dan zie je gewoon een volledige... En wanneer ga je nou oogsten? Welke maand? Nou, dat hangt een beetje af van het weer altijd. Ja, altijd. Maar zeg maar dat we uit zullen komen ergens eind augustus, begin september. Oké. Ja. En dan gaan we natuurlijk inderdaad eens kijken of we daar van die oude stokken, van die trossen, inderdaad een eerste wijntje kunnen maken. Ja, en dan een laatste vraag. Wie is dan de wijnspecialist die weet hoe dat je dat moet doen? Ben jij dat? Nou, dat doen we ook weer met z'n vieren. Want we leren heel snel, hè. Dat is het leuke ervan. Ik wist ook niet dat er zoveel in dat wijngaard al in de buurt zijn, hè, in Zeeuws-Vlaanderen. Maar van elkaar en met elkaar leer je, hè. En dat is ook een beetje wat Kern met Pitt natuurlijk ook beoogt. Ja. Om met elkaar kennis te delen. Ja. En zo zijn we ook eigenlijk bij Kern met Pitt uitgekomen. Om eens te kijken van, zijn er mensen van wie we iets kunnen leren? Aan wij, ja, van wie ook de mensen iets van ons kunnen leren. En, zo. En dat is heel plezierig. Maar zijn jullie ook met je groep op excursie naar Frankrijk geweest? Om te proeven en te kijken? Ja, kijk, dat kun je toch niet tegenhouden. Ja. Dus weten, kijken. Je gaat heel anders kijken. Hè? Ja, kijk, een wijngaard is een wijngaard. Maar als je zelf bezig bent, dan ga je kijken hoe die erbij staat. Ja. En op een gegeven moment of die goed groeit. Ja. En of er die vlekjes op die bladeren zitten. Al dat soort vragen. En broer konijn, dat die niet... Ja, die sturen wij altijd weg. Oké. Goed, nou Peter, hartstikke bedankt. Bea, we hebben van de opening van John hebben we nog een leuk filmpje als afsluiting. Ja. Voordat we naar het filmpje gaan kijken, zou je nog iets willen zeggen, Bea? Nee, de mensen moeten vooral genieten van het filmpje, want het is gewoon een heel leuk filmpje. En daar spat het enthousiasme van de kinderen ook vanaf. Ja. Dus, nou, dan gaan we het zo zien. Peter? Nou, we kijken uit naar het moment dat we kunnen zeggen santé. Santé. Okay. Op die geweldige wijn. Ja, en op onze gezondheid, hè? Proost, hè?
Nou, dan gaan we nu even nog naar het filmpje kijken. En kijkers, bedankt voor het kijken weer. En Kern met Pit, Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij. En je weet het, in september en oktober nieuwe opgave, nu al over nadenken. En jullie weten natuurlijk allemaal Soan en Ankie te vinden. Dankjewel.